Het is een sfeer. Ja. Er zijn uiteindelijk een 150 startkaarten te verjaan. Maar 4.000 man die inschrijven. Dat is echt een lot uit de loterij. Ja, het is echt een echte strijd omgaan met jezelf. Jezelf tegen elementen strijden. Ik denk dat dat een beetje het idee achter de Norsman is. Ik heb er wel vertrouwen in, absoluut. Maar ik vind het spannend, ja. Daar staan, het springen. En ja, dan vervolgens in het koude wetter dat overwinnen kennen, dat lijkt mij fantastisch. Just er net zien op? Ik zou liegen zeggen dat ik dat net doe, maar ik zit er echt wel weer naar uit. Eind maart lag ik hier in het wetter om alvast te wennen aan een stukje temperatuur van het wetter van een graad of 6 weer toen. En het wetter waar we in zwemmen gingen daar in Noorwegen, dat varieert waarschijnlijk ergens tussen de 8 en de 12 graden. We hebben wel verhalen dat mensen dat heel koud uit het wetter komen, dat je misschien zelf net in het wetsuit zelf handig uit krijgen kennen. Dus dat maar mijn vrouw dan even helpen me om je even uit het wetsuit te krijgen. Dat kan hij mogelijk niet zoveel meer. Nou ja, dan heeft hij daar hulp bij nodig. Dus dan moet ik hem uit zijn mouwen de benen eruit. En ja. Dus dat moet wel goed. Ja. Wat vind je ervan? Nou, wel leuk. Ja. Maar wel verantwoordelijk. Ja, we doen het dan wel samen. Sinds ik dan wat in het koudere wetter aan het trainen ben, neem ik die toch met mij voor de wedstrijd. Dan heb ik de telefoon bij me, ik kan mij op GPS en ik kan ze me een beetje volgen. En nou wat drokken met de boordjes, dan kan ze me even wat beter zien. De afdaling, en ik denk dat ik dat dan het meeste zin op zie gaan. Is dat gevaarlijk? Dat is gevaarlijk, ja. En dan ben ik misschien net zo heel super goed geweest naar beneden. Nou, dat zo in combinatie met glijden, terug het draaiwetter en de kjeld, dat zou gevaarlijk worden kennen. Nou, de Norsman is de zwaarste triathlon van de wereld. De verneemt dat het een race is die altijd naar je uitdagingen houdt en het houdt nooit op. In 2013 en 2017. Ik ben 13 en 12 geworden. Alles wat de natuur op die aard kan gooien, dat gaat er die dag op die aard komen. En ja, dat maakt het onvergelijkbaar. Ja, en daar moest even in bestand wezen. En daar moest mee omgaan op dat moment. En dat maakt het denk ik heel breed. Ken Hielke het heli? Ik heb er heel veel vertrouwen in dat Hielke het helpt. De laatste 20 kilometer gaan ongeveer met 10% omhoog. En de laatste 4 kilometer is zelfs dan niet geen paard meer. Ik denk dat er weinig races zijn geweest waar ik zoveel voldoening heb gevoeld als voor de finish van die race. Nou, ik ben blij dat ik het lichaam mee kreeg waarbij ik dit al hier dwang ken. Ik denk dat een race als de Norseman dat een fysieke voorbereiding, tariering nodig heeft, maar ook een geestelijke tariering. Zeker de berg op het eind. Die zal die confronteren met die zelfs. En ik denk dat Hielke heel sterk in de kop is. En dat het er heel goed om uittocht heeft. Het is geen race die je zomaar even doet. Daar is het te bot van. Dat is een triathlon net. Dat is een hele triathlon net. En de zesde triathlon van de wereld is dat helemaal net. Als je dat voor elkaar krijgt, dan ben je een echte baas of een basin. En Hielke, die is dat wel. Als ik goed ver door de streep kom, dat wij gewoon in vakantie die we direct omver knopen, dat we die er mooi erop zetten kennen, dat we met z'n beiden nog prachtig mooie oordingen dat we kennen en gewoon een heel goed weer om gaan. Dan ben ik tevreden.